Goedemorgen! Het is woensdag 3 maart. En oep, ik werd wakker gemaakt door Goedriek. Die zei, wil je slecht nieuws? En ik dacht echt, oh my god, wat is het? Wat is het? Wat is het? Het viel me alles mee. Tenminste. Ginny heeft overgegeven op het tapijt. En toen ik koos voor een wit kleed, toen dacht ik al wel, dit neemt vele risico's met zich mee. Maar ik vond hem zo leuk dat ik scheid had. En ik dacht, weet je, we hebben schoonmaakspullen voor een reden. Het valt me eerlijk gezegd best wel mee. Het zou natuurlijk ook een excuus kunnen zijn dat het helemaal geen kat was. Hoe weet hij dat het Ginny was? Maar ik heb er al de reiniger van de kruidvat die ik ook voor de bank heb gebruikt opgespoten. Die had ik nog. Dus die trek nu even 10 minuutjes in. En dan weet je, heb ik het gelijk in de ochtend opgepakt. En dan is het verdwenen. En dan kan ik daarna gewoon door met de normale bezigheden. Zonder bij stil te staan dat het witte kleed nu al niet meer wit is. Dit is de schade. Het is al minder oranje dan het was. Het is wel gek. Zou die dan de rest van de rotzooi hebben opgeruimd? Zou dit echt kots zijn? Ik zal jullie niet te lang mee bezighouden. Ik kan jullie met trots vertellen dat het er helemaal uit is gegaan. Het ging echt best wel makkelijk. Misschien dat het hoogpolige er ook mee te maken heeft. Dat het alleen een soort van de oppervlakte is. Maar je ziet er helemaal niks meer van. En weet je wat me ook echt heel erg meevalt? Is die bank. Want ik bedoel, ik vind hem fantastisch, daar niet van. Maar ik had gedacht dat deze stof, het is echt zo'n velvet stofje, heel veel kattenhaar ging aantrekken. En dat ik echt helemaal gek zou worden. Maar het is het tegenovergestelde. Je ziet ze gewoon niet. Ik ga niet zeggen dat ze er niet zijn, want waarschijnlijk zijn ze er wel. Nou, ik weet zeker dat ze er zijn, want ik doe eigenlijk, nou ja, echt 2 keer op een dag ga ik er met dat ding overheen. Hij ligt nu op de kledingkamer, want Godwin heeft hem even gebruikt voor zijn zwarte broek. Die is ondertussen pleiten trouwens. Deze. Het is echt een top ding. En dan zie je dat ze er zal zijn. Maar je ziet ze niet. Ik heb het nu gewoon nog niet gedaan, hè. Gewoon niet. En ik kreeg heel veel vragen of ik er nog steeds blij mee ben. Ik ben echt heel blij mee, ondanks dat hij niet perfect is. En de kleur was natuurlijk even wennen. Het was anders dan ik in gedachten had, maar uiteindelijk echt heel vet. En hij heeft echt nog wel meer pluspunten. Hij is zachter dan de bank van zichzelf was. De bank was best wel een ruwe stof eigenlijk. Zelfs dat als ik echt een droge huid had en ik zat daar gewoon met mijn huid op, zonder dat er een stof tussen zat, zeg maar kleding, dat het ging jeuken. Het was niet de duurste bank, moet ik erbij zeggen. Hij was volgens mij €700 of zo. Bij Pronto hebben we hem gekocht. En deze stof is super zacht. En ik merk ook dat de katten er veel meer op liggen. Maar wat Birdie zei is wel inderdaad waar. Hij lijkt op beeld meer oranje dan hij is. Hij is zachter oranje dan dit. Ja, het enige jammere is bijvoorbeeld dit. Ja, dat gebeurt dan toch. Dus weet je, af en toe probeer het even, mijn vriend, wat denk jij, recht te trekken. Maar dat soort plooien, ja, die moet je accepteren. Het is nou eenmaal een hoes en geen perfecte maat. Maar verder, ja, ik ben er echt lekker trappy. Ik ben er echt super blij mee en het is super zacht. En dus ook blijkbaar in combinatie met de kleur denk ik heel goed voor de katten. En ik zal ook even het resultaat laten zien van mijn schone tapijt. Je ziet hier, zeg maar, hier is nog een beetje nat. Maar het oranje is helemaal weg. Weet je nog dat ik vorige week zei dat ik echt het idee had dat de vlogs super langzaam gingen. En dat zeg maar de nummers. En dan kreeg ik dus vandaag een reactie van Willemo91. Die trouwens echt al super lang abonnee is. Echt super leuk. En ook altijd heel trouw reageert. Dus shout-out voor haar. Maar zij stuurt dus. Ik zit vlognummers te kijken. En het klopt helemaal niet. Want je bent er één vergeten. Je bent van 1573 en 72 bestaat helemaal niet. Dus de conclusie. Ik heb er ook nog eens eentje bij verzonden. Dus we lopen nog verder achter dan ik dacht. Maar ik heb nu alles aangepast. Dus het klopt weer. Maar weet je wat ik helemaal vergeten ben? Oh, en dat is ook echt bizar. En die reactie kreeg ik gisteren. En die reactie is van Sweet Nancy. Die ook echt heel trouw kijkt. En die zegt gefeliciteerd met 6 jaar YouTube. En ik zeg echt, oh, wat leuk dat jij eraan denkt. Ik was het zelfs gewoon helemaal vergeten. Maar mijn allereerste vlog was 1 maart. 1 maart. Nou ja, 6 jaar geleden al natuurlijk. Maar hoe bizar dat ik dat gewoon vergeet. En dat dan zo'n geweldige trouwe vol gedaan deed. Wauw, dat vind ik echt bijzonder. En we hebben het helemaal niet gevierd of iets. We hebben er helemaal niet bij stilgestaan. Potverdikken. Maar weet je,
ik ben van plan dit nog jaren te gaan doen. Dus volgend jaar vieren we het extra groot, oké? Okay? Misschien zelfs wel een keer met meeting als de hele corona shit weer verdwenen is. Maar ik vond het zo leuk dat iemand daarbij stil stond. Dat is echt bizar. Dus Nancy, heel erg bedankt. Je hebt echt mijn dag daarmee gemaakt. Ik ga lekker. Ik heb deze vlog helemaal af. Dan moet ik die nog. Ik heb ondertussen ook gezelschap gekregen van deze mini-poes. Dat is wel heel fijn. En hij houdt me ook lekker warm. Want ik dacht korte mouwen. Want het is buiten, als het goed is, 16 graden. Nou, ik kan je vertellen. Zo voelt het niet. Het is 14 graden. Nou, misschien had ik er te veel van verwacht. Maar aangezien ik morgen dus voor mezelf helemaal vrij heb gepland. Vanwege Birdie haar verjaardag. Ik dacht, ik wil dan ook echt gewoon. Ik wil rond een uurtje of 11 hier al weg. En dan wil ik 's ochtends niet nog hoeven werken. En dan wanneer ik. Het is natuurlijk wel avondklok. Dus ik ben om 9 uur thuis. Maar dan wil ik ook gewoon niks meer hoeven doen. Geen stress. Gewoon echt helemaal genieten. En het plannen gaat me deze week heel goed af. Dus dat is super fijn. Ik ga nu nog heel even door. Nou, eigenlijk nee. Ik moet eerst lunchen. Het is namelijk 2:30 en ik heb nog niet geluncht. En ik heb echt om 9:30 's ochtends voor het laatst gegeten. En ik heb zo'n trek, maar ik zit zo in die flow. En ik vind het gewoon lastig als ik dan productief ben om dan te stoppen. Want dan ben ik bang dat ik na de lunch weer een uur nodig heb om terug te komen. En denk ik, daar heb ik geen tijd voor. Ik ga vanavond bij mijn ouders eten. Ik moet gewoon alles nu af. En ik wil die cadeautjes van Birdie nog inpakken. En dan wil ik dat nog maken. En... maar dit is gewoon nu... belangrijk, want op een lege maag kun je je ook niet concentreren. Dus ik werk mezelf alleen maar tegen. Het is 4:55 en ik heb besloten dat ik het heel even hier belaat. Ik moet alleen de thumbnail en het inplannen nog. Maar dat kan ik dan vanavond wel doen. Want ik wil nog naar de supermarkt voordat ik naar mijn ouders ga. En ik had mijn moeder beloofd dat ik er rond 5 uur zou zijn. Oh, belastingaangifte. Het ligt hier echt een soort van zo van... vergeet niet dat je belastingaangifte moet doen. Maar ik wil het niet. Vroeger vond ik het altijd leuk, want dan kreeg ik geld terug. Maar toen besloot ik ZZP'er te worden. En dan moet je altijd geld betalen. En dan stel je het liever zo lang mogelijk uit. Ik heb toch trui getrokken trouwens na het lunchje, want ik had te koud. Oh, je ziet wel dat geel er doorheen. Is dat heel storend? Oh, die kattenharen zijn storender. Dat ga ik eerst even fixen. En dan ga ik dus eerst naar de supermarkt, want ik heb nog een aantal dingen voor Birdie's cadeautje nodig. Nou ja, eigenlijk gewoon snoep, letterlijk. En dan ga ik dat ook vanavond doen. Ik heb vanavond nog wel tijd. Ik heb dus een blaar op mijn voet, maar dat was ik heel even vergeten. Gisteren op de witte All-Stars gelopen. En die heb ik toch best wel wat aangehad vorig jaar. En ik weet wel dat ik op het begin wel een blaar had, maar... nou ja, nu is die gewoon weer back. Oh, dit is ook leuk. Ik had eigenlijk rode en groene nodig. Zure matten. Ze is helemaal de zure matten op dit moment. Echt gewoon verslaafd. Maar ja, ze hadden geen groen. Dus ik heb maar gekleurde. En ik denk dat het alsnog wel leuk wordt. Want ik ga er dus een soort van mee knutselen. Nou, mee knutselen wil ik niet zeggen. Een soort van tractatie. Ik heb gewoon op Pinterest gezocht van wat kun je met zure matten doen. Het is druk hier. En toen kwam dit eruit. Dus dat ga ik ervan maken. But I keep it just in case. Yeah, I keep it just in case. In case you change your mind, I'll be waiting here in case you just want to come home. Ik had letterlijk niet meer op tijd kunnen zijn dan dit. Dit is een spannende combinatie wel inderdaad. Ja, want de kipsnitzels is voor so good to go. Ah, en ook, ik was even vergeten te melden dat mijn lieftallige vriend zich niet bij mij aansloot. En de spruitjes? Die waren ook voor mijn vriend. Ja. Ah, maar de pasta is voor mij. Hey, is het ja. Mac and cheese? Dit zijn antieke borden, jongens. Kaas. Mooi, hè? Ja, tuurlijk. Ze waren vroeger heel duur, apparently. In, zoals de rode in de kaart, maar wel lekker. Nee. Mason? Wel nou, gewoon in China. Oh nee, Engeland. Nou, in ieder geval. Ze hebben ze georven. Van tante Irene zijn deze borden, toch? Nee. Dat is wel een heel leuk verhaal, maar dan moet je het wel even helemaal vertellen. Oh, sorry. Zoals... pardon. Dit hebben wij... deze bakjes. Dan ga ik het je ook helemaal laten zien. Heb je die bakjes of staan ze in de vaatwasser? Bakjes?
niet bij dat ze vies horen. Ik ga nu de vaatwasser. Nee, bakjes ervan. Hoezo heb je die gebruikt dan? Ja, ik zou niet weten. Bakjes ervan kreeg Omi bij de bonbonnetjes van Moeset toen die nog bestond. En jaren later was ik op Guernsey en toen zag ik deze borden in een kroegje tegen de muur. Oh. Zei ik, mag ik ze kopen? Hier staan hieronder. Oh ja. Oh, en ik zit heel stoer te doen alsof het antiek is, maar dat is dus helemaal niet zo. Nee, het, nou ja, maar het is niet meer aan te komen. Het is van maar je had toch ook allemaal van die antieke spullen van tante Irene gekregen? Ja, een glasservies. Ah, oké. Pardon. Nou jongens, dit is dus het echte verhaal. Maar nog steeds wel een mooi verhaal. Ja, pap, dit is jouw plek, hè? Nee, ik ga niet zitten. Jawel, ik zie het in je gezicht. Je kan het niet handelen. Maar ze valt allemaal in je gezicht, dus ik kan ook niet zitten. Oké. Wij zijn thuis. Hallo. Ik heb hem even opgehaald op de klomp. En uiteraard, als ik bij mijn moeder vandaan kom, kom ik nooit met lege handen. Ik krijg altijd spullen mee naar huis, ongevraagd of gevraagd. En in dit geval is de opbrengst een pauwenveer. Die zat in een boeket en het was volgens mij 2 weken geleden of zo. En toen zei ze, ja, maar die pauwenveer vind ik zo lelijk. En toen zei ik, pardon. Ik zei, vind ik juist heel leuk. Dus die heeft ze voor me bewaard, super lief. Een bak met eten voor goed drink. De pasta die we hadden, super lekker trouwens. En, ja jongens, een citruspers. En daar ben ik eigenlijk echt wel heel blij mee, want die hebben we dus niet. Het is gewoon simpel. Volgens mij had ik deze bij Nick ook. Heb ik die toen ook gekocht. Nou, hij werkt top. En we zijn altijd gek op verse jus. Als ik gewoon even een netje koop volgende week, moet ik boodschappen doen. Nou, dat is top. Nu moet ik wel even aan de gang met Birdie's cadeautje. Dan kan ik het lekker loslaten. Oké, we hebben dus zure matten. Ik ben al een klein beetje begonnen, want ik wilde even kijken of het überhaupt kan. Ik heb hier een stuk piepschuim en dat ga ik dan inpakken. En dat moet dan soort dienen als oase, weet je wel, waar je dat dingen in kan drukken. En dan wil ik dus roosjes gaan maken. Oh, dan moet hij wel even, ja. Ik kan je vertellen, ze gaan niet zo mooi worden als dit plaatje. Dat, oh, ik ben het aan het selecteren. Of zoals hier ziet het er ook echt fantastisch uit. Dit is hoe mijn roosjes er nu bij staan. Ik snap niet hoe mensen daar zulke mooie roosjes van maken hoor. Maar ik vind het al best wel gewoon leuk. En het gaat om het idee. En ik ga ze nu eventjes hierin doen om te kijken hoe dat eruit ziet. Deze, hoe schattig. Nou, het verdient geen schoonheidsprijs. Het is absoluut niet perfect. Maar ik heb er 3 kwartier van mijn leven in gestopt. En ik vind het wel leuk geprobeerd, weet je? En nu ga ik de rest van de cadeautjes inpakken. Die heeft ze zelf uitgezocht. Dus ja, nou ja, tenminste, ze heeft er veel meer uitgezocht. Dus ze weet niet wat ze van mij krijgt. Deze oorbellen zitten wel een prijs aan. Maar ja, hey. Ze weet toch wat het kost. Deze zonnebril, die is van de Monkees. En dit is een kleed. En die is van, ja, dat is een goede vraag. Ga ik zo even checken. En die is van dat binnen. Van binnenin, van dat hele zachte schapen. Wol is echt super lekker. Hey, kom jij ook even kijken? Van Smilders Textiel komt die. Ja. Het resultaat. Een heel kunstig geheel. Ik vind het wel schattig. Ik ben blij dat ik het gedaan heb. En het kerstpapier moet je heel even doorheen kijken. Maar het blauwe papier was helaas op. Of tenminste, te weinig voor het kleed. Nou, ik ben blij. Het ziet er nu toch gewoon leuk uit, weet je wel. In plaats van dat ze gewoon zelf heeft uitgekozen. En het voordeel is dat je gewoon welke cadeautje geeft waarvan je weet dat ze ze leuk vindt. Dus. En nu is het tijd voor een filmpje. Ik bedacht me dat het tijd was om mijn haar te wassen. En dat ik daarbij dan ook een schoon bed wilde. Dus dat is eventjes een projectje. Maar daar ga ik zo van genieten. Oei. Ik heb echt in mijn ogen zitten wrijven. Wat in principe niet zo'n goede combinatie is met pollen in de lucht. Even denken. Ik zou Sophie niet zijn omdat ik niet weer iets in mijn haar had gedraaid. Voordat ik ging slapen. Deze is ondertussen ook gedoucht erbij gekomen. En ik ga heerlijk genieten van dit schone bed. Heel erg bedankt voor het kijken. En ik zie je weer bij de volgende video.